Dit achterlijke programma kan hier niet ergens anders op. Maar dit is mijn favoriete show. Wat boeit mij dat nou? Ga iets nuttigs doen. Ga je scheren of zo. Oké, hier gaat hij dan. Nee! Wie zei dat? Ik, je snor. Alsjeblieft, vermoord me niet. Ik ben te jong om te sterven. Maar je bent maar een snor. Maar heb ik omdat ik anders ben dan geen recht op het leven? Weet je wat? Je hebt gelijk. Hoe heet je eigenlijk? Steven. Nou Steven, dan zitten wij voorlopig nog wel een tijdje aan elkaar vast. Mijn snor. En zo groeide Steven totdat hij een volwassen snor was. Vrienden. Het is een hoopje haar op mijn lip. Mijn snor en ik. Kassa 4 alsjeblieft. Is dat het meisje nou waar je het al die tijd over had? Ja. Je bent zo mooi, de allermooiste, zo mooi. Kan ik u helpen? Ik wou graag een... Jouw telefoonnummer. Wat? Nou, vooruit, omdat jij zo'n spontane jongen bent. Ik bedoel, Ik kan het nog steeds niet geloven. Ik heb haar telefoonnummer. Bedankt, man. Dat zit wel snor. Ik snap hem. Er zit iets op je bovenlip. Dat is Steven. Mag je ergens anders op? Maar clown en pion begint zo. Wat maakt mij dat nou uit? Ik ben degene die hier de rekening... Hij zei toch dat hij tv aan het kijken was? Oh, gaat hij nu huilen? Oh, ja hoor, hij huilt. Steven, zou je niet wat rustiger aandoen? Clown en pion! Hey Pilon, ik heb de kunst van het jongleren onder de knie gekregen. Wil je het ook proberen? Je doet het helemaal fout. Wow! Kunnen we even langs de bank? Ik moet wat geld ophalen. Oké. Steven, ik wist niet eens dat je een bankrekening had. Heb ik ook niet. Oh mijn god, hij heeft een snor! Het snor! Als iedereen rustig blijft, gebeurt er niets! Wat een kick! Dit kan echt niet verder zo. Waar heb je het over? We zijn rijk! Ik ben bang dat ik niet meer bij je kan zijn. Wat? Als dit geld echt zo'n probleem voor je is, dan doneer ik wel wat aan goede doelen. Het is niet alleen dit, het is alles. Ook dat je mijn vrienden bedreigt en die stomme ruzies over aan welke kant van het bed je wilt slapen. Je hebt een andere. Hoe kon je? Na alles wat ik voor je gedaan heb. Vertel op, wie is de vuilap? Oh mijn god. Doe nou rustig, dit is exact de reden dat hij bij je weg wilt. Hou je er buiten. Dit gaat ook over mij, hoor. Oh ja! Ja! Pak aan! Ik hoopte dat dit er niet van hoefde te komen. Wacht jij maar, ooit pak ik je terug. Nou, ik heb mijn lesje wel geleerd. Ik neem in ieder geval geen snor meer. Wat kijken we eigenlijk? Het achterlijke programma van jou. Het is een hoopje haar op mijn lip. Mijn snoren. Hey meneer, heeft u Pilon misschien gezien?
Wauw!